Studenten, leerkrachten en conciërges van de Pedagogische Academie hielden vandaag een modeshow. Geheel uitgedost gingen ze in het atrium op het Zernike-complex over de Rode Loper. Dit deden ze voor de stichting Edukans. Edukans houdt zich bezig met onderwijs in ontwikkelingslanden. Wekenlang hebben de PA-studenten kleding ingezameld op de Hanze Hogeschool. Met de ingezamelde kleding werd vandaag de modeshow gehouden. Deze modeshow is eigenlijk een openingsact, want we hebben een kledinginzamelingactie gehad voor Edukans. We willen geld inzamelen voor Edukans. Dat komt omdat wij zeg maar, met Edukans op een onderwijsexpeditie zijn gegaan. De 4 studenten die hier dit project op benen hebben gezet. Ik ben zelf naar Ethiopië geweest en mijn andere medestudenten die gaan nog naar Oeganda. De opbrengst van de kleding gaat naar Ethiopië en Oeganda. Het is een onderwijsexpeditie. Dan ga je 2 weken in mijn geval naar Ethiopië. En dan bezoek je partners van Edukans. Je geeft les daar op school. Dus het is meer een uitwisseling project zeg maar, van Edukans. Om studenten voor ontwikkelingswerk een beetje lekker te maken. Zeg maar. Jij bent dan naar Ethiopië geweest. Hoe ging dat? Wat vond je ervan? Heftig. Het was heel heftig om dat mee te maken. Het was heel erg leuk. Echt een ervaring die eigenlijk geweldig voor me was. En die ik iedereen aanraad om te doen. En ik heb er echt heel veel van geleerd. Om echt te zien hoe mensen daar leven en wat eigenlijk armoede is. Dus dat was wel heel erg heftig, ja. De studenten hopen dat deze kledingactie €5.000 opbrengt.